We hebben altijd gezegd als we opstarten dat we 70% B2B gaan doen en 30% eigen werk. Omdat we dat zagen als realistisch, gewoon beginnend bedrijf. Wij willen ook onszelf kunnen betalen af en toe. Business Goose is eigenlijk een heel klein bedrijfje. We zijn maar met 3. We hebben ook geen fysieke locatie momenteel. We werken volledig remote. We zijn ook een corona-baby, ons bedrijf. We zijn 3 alumni van Lucas School of Arts Game Design. We hebben een videogame uitgebracht, Sizable. We zijn ook met een boardgame bezig, Dino Dino. We hebben gebabbeld over een escape room. Dat durft heel breed te gaan en dat is ook hoe dat we het graag hebben. Wat we binnen Business Goose doen met de studio is eigenlijk, we willen spellen maken die door iedereen gespeeld kunnen worden. Of dat nu bordspellen zijn, videospellen zijn. We willen een beetje allround werk leveren en eigenlijk spellen maken die we zelf ook graag zouden willen spelen. We hadden eigenlijk 3 masterprojecten die wel alle 3 en waar we een toekomst in zagen. We waren afzonderlijk al aan het zien van wat doen we hiermee verder. We zijn ondernemend, we willen daar iets mee doen. En op dat moment heeft Robin een beetje ons 3 bij elkaar gezet letterlijk. En hey, je moet eens een keer babbelen met elkaar. We kwamen heel goed overeen, maar voor een of andere reden was dat nooit opgevallen van hey, laten we iets met 3 doen. En dan verder gaan bekijken, een game jam gedaan om te testen hoe werkt deze samenwerking. En dat was keileuk. En dan, ja oké, waarom niet? Kom, we doen dat gewoon. Momenteel doen wij alles in het bedrijf zelf. Designen, het programmeren, de art. En dat willen we ook zo houden. Dus als we iemand nieuw bij het team zouden pakken, dan moet dat iemand zijn die ook binnen die structuur past en die goed draait in het team. En ook bij de sfeer, dezelfde flauwe humor. We hebben altijd gezegd als we opstarten dat we 70% B2B gaan doen en 30% eigen werk. Omdat we dat zagen als realistisch, gewoon beginnend bedrijf. Wij willen ook onszelf kunnen betalen af en toe. Dat is wel fijn. En hoe langer dat we bestaan, hoe meer dat we dat willen omdraaien. Dat we willen gaan naar 30% B2B, 70% eigen werk. Ik denk op zich dat inzicht daarin, dat ons dat als studio wel heel hard geholpen heeft en dat we nooit zoiets gehad hebben van we moeten meer onze eigen spellen hebben. Want we waren altijd bezig, nee, we moeten zorgen dat we B2B werk op de plank hebben, dat we daaraan kunnen werken. En die andere spellen die komen op termijn wel. Heel graag zouden we over de jaren heen wel meer willen gaan naar volledig eigen projecten en iets minder B2B. Naar volgend jaar toe zal onze eerste keer nog eens zijn dat we een eigen IP willen beginnen starten, toch, als de planning dat toelaat natuurlijk. Heel graag zouden we meer originele IP's zelf willen uitbrengen, want dat is natuurlijk het fijnste om te werken aan onze eigen ideeën, onze eigen creatieve ideeën. De naam Business Goose komt eigenlijk van een meme. Het is een beetje het woord penguin, Google Translate naar het Mandarijns en dan terug naar het Engels. Het ding komt uit de Business Goose, omdat het een beetje een gans met een pakje aan is. De hoedjes die wij dragen binnen de studio, dat is altijd heel divers. Iedereen heeft zijn eigen takenpakket. Ik zelf ben meer met designvlakken bezig. Bijvoorbeeld het logo heb ik ook volledig gedesigned. Binnen het bordspel waar we aan het werken zijn, had ik de initiële designs gemaakt van de tekeningen. Heel veel van 3D-werk doe ik ook. We zitten elke namiddag samen in een Discord-call, want we werken volledig remote op dit moment. Maar we zijn wel dagelijks met elkaar in contact. En bijvoorbeeld stel ik ben voor project X bezig, kan het goed zijn dat Jonathan aan iets anders bezig is en dat hij vraagt van hey, kunt je mij rap even deze asset creëren? En dan zal ik even dat ertussen schuiven, zorgen dat Jonathan ook weer verder kan. We zijn het bedrijf begonnen met €3000, elk €1000 ingelegd. Dat is niet veel. Dus ja, door VAF hebben wij Sizable kunnen uitwerken, überhaupt. Anders had dat een garageprojectje geworden, vrees ik. VAF heeft ons bij het oprichten van de studio hard geholpen, vooral door de coaching van Kevin aan te raden en te geven. Hij heeft ons qua businesskant heel hard geholpen, omdat we daar alle 3 geen ervaring hadden, vooral met het maken van games, niet bij de businesskant. En via Kevin en het VAF zijn we dan meer geleerd geraakt in hoe start onze business op, hoe pakken we het dingen van klanten en zo aan. Tijdens de productie van Sizable heeft het VAF ons ook financiële steun gegeven. We hebben een budget gekregen voor productie en voor marketing. En dat hebben we dan eigenlijk kunnen gebruiken om Sizable te finaliseren en om ook een deel van onze marketing te doen. En daardoor kunnen we bijvoorbeeld ook dat we bij de VAF-stand op Facts hebben kunnen staan met ons spel, om zo weer wat meer in de kijker te komen staan en zo. Dus op zich wel een heel positieve invloed.